Dankjewel, Bert. Dames en heren, we hebben natuurlijk nog een toetje voor u. We hebben uit beide finalistengroepen van de dagcompetitie, de Horses to Fly competitie, hebben we uit elke groep de 2 hooggeplaatsten nog een keer hier in de piste. En niet zomaar uiteraard een overal kampioen aan te wijzen, maar ook een schitterende beheerreis die niet beschikbaar is And what are we going to see now? We're going to see the 2 winners of the morning, and all of them are going to compete for the Stiennen Hynder Cup. Number Cecilia von Greifenstolz. Together with Luke Lix. En dan zijn we natuurlijk in afwachting van de karonnen uit de categorie 4 tot en met 6 jaar. De winnaar daarvan is And we are also looking at the winners of the other competition. Gosse 526. En dan zijn we natuurlijk nog in afwachting van de laatste kans hebben op die schitterende ereprijs, die Stiennen Hynder. En dan komt die de druk te zetten aan bij jullie in de show. Hij heeft gewoon een hengstel op de keuring. And then the last one is a very busy driver, together with the horse Gerrit RV, Jelmer Chardon. Jelmer Chardon met Gerrit RV in de eerste land. IJzer 489. IJzer en Nane. Toch wel heel prominent aanwezig in de dagsportzone. And we can see that the stallion Nane is well presented. All his descendants performing really well in the sport. En ondertussen ook de jury, in dit geval de heren Scholaris en de jongen als tweede in de Feeststraat van de Lans. We kijken of alles wat volgens de regels staat. En dan maken wij ons over naar de hoogte. And the judges, Mr. Schotanes and Jenny Veenstra and Henning de Jong, are walking around. And now we see the horse Durk, number 26, with driver Sam Oudhoff. We see Lieke Lux driving Cecilia von Greifenstolz. We see Jelmer Chardon with Gerrit RV and Radboud Kalsdonk with Gosse 526. Already the 2 best combinations of the groups this morning, but now competing for this highly demanded Stiennen Hynder. A change of rein. In the front, Sam Oudhoff. Then we have second Lieke Lux. Third, Radboud Kalsdonk.
And in the last position right now is Jelmer Chardon. Natuurlijk komt er overal winnaar. En dat betekent dat we straks 1 winnaar zullen kunnen huldigen. En dan hopen we die nog rechts in allemaal. In this competition there will be one winner. Op de 4e plaats. 4th place, number 245. 26 op positie 3. Position number 3 is for number 26. Who's going to be the overall champion? Is it going to be Gosse or is it going to be Gerrit? De spanning stijgt. Bij de heren. Wat een afvoeringsslag. Het zilver voor Jelmer Chardon. En het goud gaat naar Groningen. Silver for Jelmer Chardon and Gerrit. And the winner for today, Gosse 526 and Radboud Kalston. Een feest in Groningen en omstreken en in Maren. En Radboud Kalston winning the Stiennen Hynder. van de jury. Listening to the judge. Dames en heren, en wat lieten ze zich van de goede kant zien. It was beautiful to watch. Tussen 122 en 166. It was difficult to decide between 122 and 166. Good hind legs, nice front, beautiful self-carriage. Dat ze nu en dan wat moeite om in de balans te komen en dat ze nu en dan iets scheef gesteld, vandaar de rij dus 122 op 1 heb ik gezegd. And because the number 2 was sometimes not as straight, we decided that number 1 should be 122. Het absolute hoogtepunt van deze editie van de sportcompetitie. Ik zie hier staan een prachtige ereprijs, mevrouw Herman. This is the top tier part of this competition. Van deze fraaie eretrofee. And the trophy to win is a beautiful one. Aan Alex Nijboer van Horses to Fly uit Listen. Dank ook aan de nieuwe Heurbo. Wat een apotheose van die finale, de overal finalisten. Hier in deze piste. Een fantastische ereprijs. En ik zei het debuut van Radboud Kalston. This is an honorable prize to win. En beide denk ik. En dat was Scholten, die u natuurlijk intussen ook allemaal kent. En dan geef ik goed. Voordat we gaan besluiten met hopelijk toepasselijke muziek en een ereronde, geef ik graag nog even het woord aan de And the word to the secretary of the competition. And there's a new chairman for the board. And the chairman is quite busy. And that's why he decided to put down his work for the Horses to Fly show driving. But we would like to honor him. We are going to say goodbye, but not before thanking him for all of his work.
geweldige Udo, we gaan voor je waardering uitgesproken richting afdeling voorzitter Johan Joeteman. En Johan, ik mag je uitnodigen om de ereronde met de overal winnaar. And we are inviting this chairman to get on the carriage and drive along. Die hier de geschiedenis heeft geschreven. En dan mag ik je uitnodigen om plaats te nemen naast de Radboud Kulsdonk. Taking place next to Radboud Kulsdonk. Waardering voor Appreciation. wat hier ook staat in het midden, zal je voorstaan. Alleen reis. Kijk wie op zijn uren gaan. Dank aan de familie Donker en aan Alex. And a lap of honor. That was the final for the Horses to Fly show driving competition, and our honored board member is allowed to get off the carriage now. Goed, dank voor uw enthousiasme en waardering. Dit was ons laatste optreden vandaag. This was the last performers in the Horses to Fly show driving competition, a very Dutch sport where the Frisian horse can compete. There he goes, the winner, Radboud Kulsdonk, together with Gosse. En dank aan de familie Donker en aan onze sponsoren. En dank voor uw aandacht. Graag hartelijk bedankt van mijn collega Bert de Ruiter. Thanks to Henk Dijkstra, the speaker, for this. And of course, we're going to see Gosse again tomorrow in the Stallion Show. And second viewing is going to continue after a short break. And the second viewing is where the young horses are going to be selected to become Stadbook Stallion. It's the second round, and they can get selected to continue the inspection on the third round, the presentation days. And today is all about clinics and lectures as well. Throughout the day, there will be all kinds of lectures, also in English for the visitors who are here. If you want to find out more about the program, you can go to your catalog, page number 74.
Something very special is going to be shown at 12:15. 1 year ago, the king of the stallions, Jasper 366, has passed away. And we have made a documentary about this horse. Yesterday was the premiere, and now this horse show documentary is shown as well. For our English listeners, the documentary can be seen at 12:15 in English in the New York Conference Hall in the World Trade Center. So anybody who likes to see the documentary about Jasper 366, New York Conference Hall number 2 in English. And here in the arena we are going to have a short break, and we will get back to you with the second day of the second viewing for the Studbook Stallions.